Iemand in de verte haast aan het jockey doet denken. Opent met moeite het portier en valt als een steen uit de buik van zijn paard. Geleund op zijn riemen, voor anker zijn nimmer aflatende schenen, herinnert zich mijn veerman de eeuwige plannen voor een tunnel en glimlacht nog even liploos als altijd. Eenmaal losgelaten door zijn hand verheft zich de boemerang, doorklieft het luchtruim, wil al niet meer terug, ruikt de zee, ziet de zee, scheert over het water en duikt onder. Net of zij nog klaar zat op haar gonzende heuvel, de uitgekookte jageres, de stervormige violette irissen, met de twee linksen aan haar voeten op scherp, alle drie, dezelfde indringende, starende blik, die je blijft volgen, tot je denkt te zijn verdwenen uit zicht.